Hey, maar wat is dit dan? Dit is een boot van Bierbasfeest Woenskerk. Nou ja, die had mij vrij om de boot bij mij hier in de tuin te zetten. Ja. En nou, ik zei, het kan wel. Ja, van mij kan het wel. Ik had er geen last van. Ik woon hier al 38 jaar. Ja, ja. En hoe oud best? 38. Ja, 38 jaar, ja. Ja. Maar mijn broer Libbe, die werkt bij de boer in Wiens. Het huis zit wel een likje ver of nee, dus is meer. Ja, zeker wel. Ja, de boetenkant is van het Semmeronkedingen. En dan heb ik een zin erin. En nou ja, nog maar de binnenkant nemen. Maar ja, dat kan van het winter, zeiden ze wel. Winterputje. Ja. En gaat het dan te jaren met je broer in één huis? Ja, best. Ja? Ja, wij gaan ons eigen gang. Ja. Ja. Ik ga bijvoorbeeld ergens heen en dan zeg ik het tegen hem. En hij gaat ook ergens heen, bijvoorbeeld naar de veemarkt of ergens heen. Maar hij meldt het wel. Ja. Ja. Maar en eet je hem dan te jaren op een bepaald tijd? Wij eten hier tussen te jaren. Ja. Tussen de midden en jongs. Ja. En waar maakt het dan het eten? Nou, om en om wel eens. Libbe wel eens en ik wel eens. Ja, en we hadden ik wel eens wat op. De leefde? Hij hem leefde zeg maar in het Nee, leven? ik nou net. Nee, ik had nog net van nee. Hoe kan dat? Ja, ik weet het net. Ik weet het net. Nee. Maar best nog wel op ziek? Op het heden net. Nee. Die ouders die ben al verstoren. Ja, mijn huid is in april 2016 overleden. En mijn mama is krijg voor de coronatijd overleden. Maar wat die voor de ouders? Hele leuke ouders, ja. Ja? Ja, mijn man die altijd, die stief voor iedereen klaar. Ja, mijn huid ook wel, maar op een gegeven moment, ja, dan was er wat ziek en zo. En dan weer wat kwaad aan, zo. En mis ik, als ze zo juist, Ja. op de foto? Ja, uit mijn vooral. Daar heb ik een heel grote liefde van, ja. Ja. Mijn huid die vroeger, nou ja, die weekendmelkers hees maar. En ja, die gingen wij altijd maaien, we size hier. En nou ja, dan melken we daar maaien de kei en zo. En ik stie altijd in de melkput, altijd. Ja. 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 En we komen natuurlijk net vaak zien, een vrouwelijke boerenhelp, hè? Nee, klopt. Nee. Klopt. En wat vies er zo mooi aan dan? Ah, ik vind het prachtig. Ja, ik vind het machtig mooi. Nou, kom maar. Ja, en kom je uit op een film, jongens. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Lopen. Dit vind ik machtig mooi, ja. Ja. Maar ze zitten onder de stront en ze traapt je wat. Maar dat vind je toch mooi? Oh, maar daar doe je ook niks om. Ik vind het, ja, je weet dat het zware werk is. Maar een hoor houdt er misschien net van, maar ja, als ik jong klaar ben met melken, dan ga ik even onder de douche, jong. Nou, dan denk ik van, nou, dat is een mooi skin, hoor. Van waar is het helpen, Sietske? Van Anouk, van de dochter van de boer. Ja. Ja, ze kwamen hier vroeger ook altijd al te melken en zo. Maar toen was ik net echt heel veel bezig met de pleet. Maar ja, de laatste tijd dan melken we gauw eens even samen en zo. Ja. Ja, een bakje koffie, Ja. een biertje. Ja, hè? Ja, man. Ja. Oh. Ja. Maar vooral in de put, dat komt Ja. net vaak in. Nee, dat komt net vaak in aan. Het gebeurt wel steeds vaker dat er meer vrouwen binnen die de pleet of zo willen nemen, of die meer interesse erin gaan. Dus je werkt wel bij op school, met steeds meer vrouwen, maar Ja? ja. En dan wist ik de pleet overnemen. Ja, ik wil heel graag de pleet nemen. Ja, dat is al mijn droom. Dat is al de bedoeling, ja.
Ja. Dit is nog wel jong, of niet? Ja, ik ben nu 18 hier. Oké. Dus ik zit nu in de laatste jaar van de melkveehouderijopleiding in de Oud, het Eres. En ja, dan mag ik nog even shit maken voor de wam. Ja. Ja. Of direct bedroeven neemt of nog eerst even wat oren dingen door. Ja, ik wil eerst nog wel wat oren denken van misschien even naar het boekenlaan of zo. Dat vind ik niet echt wel mooi, maar ja, dat mag me nog even een shit, ja. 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 En hoe gaat de gearworking maar uit? Ja, ik doe heel goed, ja. Ja, soms een meningsverschil, maar voor de rest gaat het wel goed, ja. Ja, ja, ja. Het is nou nog niks over sissen natuurlijk, hè? Het is nou nog van huid. Ja, ja, inderdaad, maar letter? Nee. Hey, kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Hey. Ik vind bruine kuip vind ik wel mooi, ja. Ja, aparte kleuren. Hè? Altijd, zwart-wit is altijd zwart-wit, maar red, ja. Nou, het foppen dat ik een beetje van Douwers. Kist foppen wel, toch? Jawel, jawel. Ja. Oh, nou, die heb ik wel voor geleerd. Oké. Ja. Ja. Leuke jongen foppen. Of, Jawel, jawel. Ja, we kennen niks om. Jazeker, ja. Ja, dan ook even dingen. Ja, klopt. Ja. Laten we netjes hebben, hè? Ja, zeker. Ja. Mooi zo. Ja. doe kist iets kallen even, of net? Ja, Sitske komt je al even Scotje de vlier. Zeker. En hoe is dat? Nou, dat gaat heel mooi. Als je shot het ding dat er een koe is met een verkeerd veen of er markeert wat aan, dan krijg ik voortaan een berichtje. Die koe morgen even bekappen, die even in de gaten houden. Dan komt er even een merkje op een koe. Dat ben ook kwaliteiten voor Sitske. Zeker weten. En de putten is die nou vol met vrouwen. Dat is het toch ook wel een wereld voor een boer, of niet? Ja, dat is wel luxe, of niet? Een dochter die het bedrogen doen helemaal wel. Het ben al die vooral om meer. Leuk, man. Maar dan mag je wel een beetje hoor, hè? Ja, hoor. Drinken of jou erin? Maar wel doen. Ja, dat is dit. Ik mijn bar. Ik ben adviseur, ja. Maar ze had er een beetje te volle lucht in. Oh ja? Ja. Dat onder de bar. Ik begint even hoe foppen, want ja, zij hoort ik van Reert Bond. Ja. Fop ik. Een mooi koppeltje dan. Zou dat het wezen? Ja, nou, dan moeten we eens een beetje in contact stellen dan. Want ze kennen het wel, maar ik weet dat het is foppen wel kent. Nou, net heel erg, maar herinnert ik wel vaak meer Ja. dan fappen. Nou, dan misschien is het wat. Misschien kunnen we er een date van maken. Nou, dan moeten we het best even Ja, voor dat mag we best even voor het wel. Maar we de nummers maar een beetje uitwisselen. Ja, Sietske. Ja, wel weet.